die ik nu eens kon vertellen. Dat kun hij doet te dom of hoe te mooi. Het is een eerlijk hoe vertelt de story. Gebeurt met een man en met zijn vrouw. En de man die trouwde was al get op jaren. En ze was jong en had een schoen gezien. Ze zag man en kunsten eens te sterven. Ik ga dan met, want ik hou zoveel van die. Maar hij was niet op zijn kop gevallen. En dacht ik plant de kuul niet langs de weg. Ik kon de woord wel van haar te weten. Overal heeft ze niet bij mij gebeten. Hij wist zijn vrouw weer heel veel van een huisje. Dat altijd 's middags bij haar binnenkwam. Ze gaf het beste eten in de keuken. Het huisje kroeg van haar het beste grond. En op een dag zo tegen 12 uur. Dat de stel sloepen tegen de scheuren grond. Hij snapte de gouden hand op goed zien veren. Het gebeurde toen ze in de keuken stond. Hij kwam terug en zag haar met tranen. Vannacht ik droomde de doet en sprak begon. En zag ik kom ik me zeker horen. Ik kom dan eens in de veers geplukte hand. Hij zal zo tegen 12 uur komen. Zo hoor als ik er stond, dat zag hij mij. Zie zag ik zweer, ik zal dan net niet sterven. Want wist de wits, ik hou zo wel van die. En hij had ze zich heukelen doet gesproken. Daar kwam de hand en pikte aan de deur. De torenklok die sloeg je 12 uur. De hand kwam zonder veren uit de scheur. Ze stond al op de deur, ging piepen open. De hand die kwam naar binnen weer geplukt. En in de kast de man had zich verborgen. Ze dacht dat doet ik hem horen, mij geluk. Ze winkte en ze wees met haar vinger. En zag de hand in hand zo zonder pels. En deze zucht zit in de kast verborgen. De kinderen waar ik hebben is de wels. De man is uit de kleierkast gekomen. En zag toen aan zijn blik verschrokken vrouw. De hebt me altijd voor de gek gehouden. Nu weet ik wat ik van die weten wou. De naakse woorden en verkleede leugen. Verdrijt is uit mijn noets nevenin. En alles wat ik had te vertellen. Dat geldt voor u en geldt voor iedereen. Dat geldt voor u en geldt voor iedereen.